Dia 25, nan dos abai junto para control. Nan sinti nan hopi bom de por así saki junto. Unta qualquer cosa, control assim na kita. Nan ameldo na mes, na ibali. Goedemorgen. Goedemorgen. Heeft u de brief bij u? Ja, alstublieft. Dank u wel. Gaat u maar zitten hoor. Is dit uw eerste keer? Ja, inderdaad. Heel goed dat jullie samen zijn gekomen. Mevrouw Gomez. Oh, ik ben aan de beurt. Succes, hè? Ja, bedankt. Komt u maar, mevrouw. U kunt zich hier uitkleden. Alleen de bovenkleding graag. Ik roep u zo. Bent u zo ver? Komt u hier maar staan. Ik doe even film in het toestel. We maken eerst een horizontale foto van de borsten. Legt uw rechterborst maar op deze plaat. Leg uw arm hier maar overheen. Zo. Kunt u nog ietsje verder draaien? Ja, zo. Nu breng ik beide platen naar elkaar toe. Nog ietsje verder. Het duurt maar even hoor. Adem vasthouden. Zo, dat is 1. Nu voelt u de platen weer losgaan. De pijn is nu weg. Voelt u wel? Ja, inderdaad. Nu nog even de andere kant. Un total de 4 fotos a bordo saca. 2 horizontal, plat, y 2 vertical, recht. Paisaki, intere aparato a bordo de dry. E senhora na centro ayuda nan hopi bom pasi panahanya e posición correcto. Algún momento sí ha sido lo, pero en realidad ela pasa hopi lie. E senhora a pide Anouk para guarda un rato para mira si portret nan a salibon. Mevrouw Gomez, u kunt zich weer aankleden hoor. De foto's zijn gelukt. De dokter gaat ze bekijken. Bent u hier voor het eerst? Ja, ik ben voor de eerste keer hier. U krijgt binnen 2 weken bericht. In de brief staat alleen of er wel of geen afwijkingen zijn gevonden. Meer niet. Uw huisarts hoort het alleen wanneer er wel een verandering te zien is. Als dat zo is, dan hoort u dat vanzelf. In het ziekenhuis kan dan bekeken worden wat er aan de hand is. Het hoeft geen borstkanker te zijn. Het kan ook iets anders zijn. Ik begrijp het. Dank u wel hoor. Zo, dat zit er weer op. Ja, fijn. Laten we gaan. Nog even vragen. Mevrouw, wanneer krijgen wij bericht? Binnen 2 weken, mevrouw. Goed, dank u wel. Dag. Dag. Na caminda de casa, Anouk e sua vizinha a compra algo de comer doce para junto com um coffee. Na combini com outro, quando lo abre in een envelop com o resultado na junto ora na recebi esse aqui. Zo, en hoe vond je het? Ja, nou niet leuk of zo, maar het is wel goed. Ja, je moet maar denken, ze doen het niet voor niks, hè? En meestal ben je echt op tijd als er iets wordt gevonden. Zullen we iets lekkers halen? Lijkt me een goed plan. 10 dias depois de controle, Anouk arranjou chamada telefônica de seu doctor de casa. Seu doctor de casa a recebi e responde de controle público. Lamentavelmente, Anouk seu resultado não estava tão bom. Met Anouk Gomez. Met dokter Maat. Oh, dag dokter. Mevrouw Gomez, ik heb bericht gekregen van uw mammografie, van het bevolkingsonderzoek. Er is iets gezien op de foto's. Ik wil dat graag met u bespreken. Kunt u vanmiddag rond 1 uur of 3 even langskomen?